waarin het zien oorlog zowel jobbegeer Hier en daar. als in Jesterwoude. Skimmel en vocht. In de kelderkast, daar eigenlijk alles wat daar langer dan een maand in staat, dat begint te schimmelen. Na 1,5 jaar knappen mijn laminaatvloeren gewoon kapot, omdat er zoveel spanning op komt. De kleding die op de kapstok hangen aan de buitenmuur, die gaan schimmelen. De schoenenkast zit vol met schimmel. De wc-muren zitten vol met schimmel. De woningbouwcorporaties staan voor een grote uitdaging. Als we zeggen dat we zo'n 80.000 huurwoningen hebben, nou dan zit er een behoorlijk aantal, en ik denk zo'n 20.000 tot 30.000 die uit de jaren 60, 70 dateren. Waar je van afvragen moet in hoeverre dat nog mogelijk is om die aan te pakken. En als ze aanpakken, ja, dan zal dat een prettig geld kosten. Ja, aan de ene kant weten we natuurlijk wel dat we veel woningen hebben uit de oude periode waar het nodig mee moet gebeuren. Aan de andere kant is het toch altijd even weer schrikken als je ziet wat voor impact dat heeft voor het leven van mensen. Mijn zoontje die, is astmatisch, bronchitis, dus de gezondheid gaat niet te goed. Er loopt altijd wel eentje met een snotneus hier rond. Maar waar moet nou voor de kosten op draaien? Wat u is belikt zodat zo min mogelijk over de portemonnees van de huurders moeten. De ene corporatie zal dan zeggen van we gaan de huren nog wat extra verhogen of we gaan voor de woningverbetering een extra huurverhoging vragen. Er is in het verleden natuurlijk altijd een huur betalen. En anders zeggen wij kunnen het vanuit de financiële positie die we hebben. Nou, die financiële positie is opgebouwd door de huurders. Dus het geld komt niet uit de lucht vallen, zo eerlijk moet je wezen. Dat is opgebracht door onze huurders. Heeft u er vertrouwen in dat er een oplossing komt? Nou nee, na al 2 jaar eigenlijk heen en weer gebonjourd te worden, heb ik er nog niet echt vertrouwen in.